Goed, we gaan door. Ja. Maar dan met Wim Daniels. We hadden het al net even over het Neder-Saxisch. Je hebt even uitgelegd wat het is. Je hebt er een zinnetje in gezegd wat wij niet zelf meteen konden vertalen. En we hebben een paar Neder-Saxische types in één filmpje verzameld. Oerend kwamen ze door aangeschud. Oh, heel mooi. En wat moet je meisje zeggen? Dan geef je me een bier drinken. Ja, dus het woord voor brekkensoep en aangehad. Ja, een paar mooie lange purren onder de pisbak staan. Ja, dat vond ik niet zo mooi, dus ik denk er nog een skype bij me. Maar ik weet niet als het me lukt. Ik denk dat het is gewoon een verschrikkelijk spel. Ik denk dat de Achterhoekers meer hebben van, dan kan het ook nee zijn. Als mut, dan kun je een nog plat met me heen kajen. Maar dan flantuut mevrouw ik weinig wil en dat ik weer zo'n skoerde de benen kreeg omdat de leuven dan gaat de morsten en de pruttel. Oh, mijn algemeen beschaafd Nederlands, kijk dan mevrouw spreek ik dialect. Ja, maar zo kan ik ook wat verstaan. Ik denk dat u eigenlijk alles kunt verstaan, Henk Kamp, of niet? Jazeker. Ja. Ik kan het ook ongeveer zo praten, maar niet zo mooi. Nee. Bij ons thuis spraken ze het niet, maar ik ben wel gewend om het om me heen te horen. En ik vind het een hele mooie taal. Ik ken een aantal mensen die dat heel goed en zuiver kunnen spreken. En het klinkt meer als muziek in de oren. Maar het werd niet bij u thuis gesproken? Ik neem aan dat het ook niet op school werd onderwezen, of wel? Nee. Dus hoe leer je het dan? Op straat? Ja, op straat, bij familie, bij mensen waar je mee omgaat. Er zijn heel veel mensen in Twente en de Achterhoek waar ik bijna mijn hele leven gewoond heb, die dat mooi kunnen spreken. En ik vind het een mooie taal. Het is ook een echte taal. Wim Daniels, vind je het jammer dat minister Spies heeft besloten om het niet een hogere status te geven? Want dat zou betekend hebben, geloof ik, dat de straatborden dan ook in de dubbele taal komen en dat soort werk, zoals bij het Fries. Nou ja, het voornaamste zou zijn als ze die status zouden hebben gekregen vergelijkbaar met het Fries, dat ze kunnen eisen dat in het bestuur en in de rechtspraak ze ook aangesproken worden in hun streektaal. En dat ontbreekt dus. De overheid heeft wel de plicht, de regionale overheid, om het Neder-Saxisch te promoten, te stimuleren. Maar ik vind dat een beetje symboolpolitiek, want het dialect dat gaat zo hard achteruit. En om dan allerlei eisen te stellen om dat dialect in de lucht te houden, dat zou op een natuurlijke manier moeten. Ja, dat is je eigen dialect eigenlijk? Ik spreek Ale-Riksels dialect, dat behoort tot het Peelands dialect. Ligt dicht bij Halmond. Fantastisch dialect. Als ik vroeger voedsel moest plukken voor de konijnen, dan plukte ik ertschallen voor de kneent. En ertschallen zijn paardenbloembladeren. Die moesten ook met wortelen al uit de grond trekken, want er zit melk in die wortels. Dat is heel erg goed, die melk voor die konijnen. Helpt trouwens ook goed tegen vrat. Als je s'nachts... Als je een beetje... Ja, als je een beetje van die... s'nachts je bed uit. Nee, als je een beetje van die melk op je vratten dept en je gaat s'nachts met een dode kat op het kerkhof staan, zijn ze de volgende dag... Maar dus dat ertschallen, in feite is dat aardgal, want paardenbloembladeren zijn heel erg bitter. Klaartje, heb jij eigenlijk een geschiedenis wat dat betreft? Nee, ik ben Amsterdams, maar ik kan wel goed plat Amsterdams praten. Nou, dat horen we liever niet. En, Wim, kun je aan Agnes Jongerius horen of ze uit een bepaalde streek komt? Agnes die komt uit de buurt van Utrecht, maar dat klinkt bijna Hollands. Maar je komt ergens uit de buurt van Utrecht, denk ik. Ja. Maar dat heb je opgezocht, zeker. Nee, dat hoor je meteen. Ja, oké. Laten we het hebben over iets anders. We hebben een week achter de rug met veel politiek nieuws. En dan ontstaat ook een soort politiek jargon. En jij bent erop gespitst om dan precies die dingen eruit te halen die dan een soort eigen leven gaan leiden op den duur. Kun je daar voorbeelden van geven? Nou, vandaag stond in een groot aantal regionale kranten een woord dat Ronald Plasterk heeft gemunt. Die heeft dat gebezigd bij de verkiezingscampagne voor PvdA-leiderschap. De Rutte-recessie. Dus de recessie die er nu is, benoemt hij tot Rutte-recessie. En daarmee zegt hij in feite, Rutte of het kabinet Rutte is schuld aan deze recessie. En als dat woord in gebruik blijft, ook over 5 jaar nog. Weet je wel, toen, in 2012, toen hadden we die Rutte-recessie. Dan heb je er in het Nederlands een nieuw woord bij. En daar hebben we allerlei voorbeelden van. Het bekendste is natuurlijk de Balkenende-norm. Dat ook in sommige spellingboekjes ook al is opgenomen met een kleine letter. En dat wil zeggen dat het dus echt als een soortnaam gebruikt is. Dus dan is het helemaal geaccepteerd in de taal. En we hebben de melkerbaan hebben we natuurlijk. We hebben het Boekensteintje. Wat is dat ook weer, een Boekensteintje? Nou, de VVD'er Boekenstein die had de onhebbelijkheid
om uit de school te klappen over dingen waar hij eigenlijk helemaal niks over mocht zeggen en vervolgens daarvoor excuses aan te bieden. Dat is hem ook wel noodlottig geworden, maar dat staat nu echt te boek als het Boekensteintje. Je hebt overigens ook het Bolkesteintje, maar dat is weer iets anders. Dan lijk je opeens de macht te kunnen hebben in Nederland, maar dan vlucht je naar Brussel. Dus Hans van Balen heeft een Bolkesteintje gedaan. Ja. Even is er ook gedacht dat Wilders een Bolkesteintje zou doen, maar dat heeft hij niet gedaan. Nou, ja, daar is even sprake van geweest, een paar jaar geleden. En nu zou je dus kunnen denken, hebben we nu een Brinkmannetje? Omdat Hero Brinkman uit de partij is gestapt. Maar een Brinkmannetje is eigenlijk gereserveerd voor Elko Brinkman, die 20 jaar geleden opeens zei: het speelkwartier is voorbij. Toen had je een coalitie van de Partij van de Arbeid en het CDA. En toen moest er heel nadrukkelijk bezuinigd worden. En hij heeft toen een persconferentie belegd op Texel. En toen zei hij daar in een belangrijke reden: het speelkwartier is voorbij. En dat is een Brinkmannetje geworden. En dat stond ook een paar weken terug weer in de krant. Verhagen doet een Brinkmannetje. Want Verhagen leek toen een soortgelijke uitspraak te doen van: nu moeten we toch echt de zaak op de rails zien te krijgen. Zijn er kampjes eigenlijk? Nee, Henk Kampjes zijn er nog niet. Nee, bij mij weten niet. Ik heb nog een paar jaar. Ik ga iets Is het overigens zo dat u in uw eigen gebruik het ook wel eens hebt over: jongens, pas op dat we geen Boekensteintje doen? Nee. Noem maar wat. Nee. En een ander? De Boekensteintje, dat hoor ik nooit. Ik hoor dat Brinkmannetje ook nooit. Maar enkele andere begrippen wel, ja. Is de Rutte-recessie al langs geweest? Die gaan we proberen weg te houden. Maar kijk, het is natuurlijk zo, Rutte die is bezig op een heel andere manier met de recessie om te gaan. De vorige keer hadden we een recessie en toen hebben we die opgelost door veel meer geld uit te gaan geven. Nu hebben we niet meer geld, we moeten minder geld uitgeven en toch die recessie oplossen. En als je dat voor elkaar krijgt, is het heel knap. Juist, daar wordt dan op dat moment wel weer een woord voor verzonnen, hoopt u? Ja. We hadden ook de Brinkman Shuffle. Ja, dat is waar. Dat hij opeens niet meer achter een katheder ging staan, maar over het podium begon te zwalken. Nou, zwalken is niet het goede woord, maar hij liep vrijelijk over het podium. Dat heeft daarna veel navolging gekregen. Zijn er ook voorbeelden in het buitenland? Jij noemde, wat is de Nederlandse term ook weer, van als je een naam met een begin verbindt? Eponiemen, dat is een vernoeming naar iemand. Ja. Zijn er in het buitenland voorbeelden van? Ja, er zijn heel veel voorbeelden. Teddybeer is bijvoorbeeld een bekend voorbeeld naar Theodore Roosevelt, die graag op jacht ging, de Amerikaanse president. Merkwaardig dat je dan zo'n plusje beertje teddybeer noemt, maar hij schijnt op een gegeven moment voor een jong beertje te hebben gestaan met zijn geweer en toen te hebben gedacht: nee, dat ga ik toch niet doen, die ga ik niet doodschieten. En daardoor is dat een teddybeertje geworden. Heel mooi vind ik zelf de Fosbury Flop, dat heeft er niks met politiek te maken, maar dat is die sprong bij hoogspringen. En Dick Fosbury, die ging voor het eerst ruggelings over de lat heen. En die had ook nog een speciale aanloop. En die aanloop die kwam omdat hij, toen hij scholier was, is hij die gaan oefenen. Uiteindelijk is hij op 1,91 meter uitgekomen als scholier. Toen heeft een krant daarover geschreven. Heeft de krant ook die sprong de Fosbury Flop genoemd. Want flop, dat was eigenlijk een vergelijking met een dolfijn. Zoals die door het water gaat. Maar die aanloop die hij nam, die moest hij nemen omdat op zijn oefenterrein stond een boom in de weg. En hij moest steeds die boom omzeilen voordat hij die sprong kon maken. En dat zie je nu dus hoogspringers ook doen, terwijl die boom er helemaal niet meer staat. Ja, dat is heel merkwaardig. Maar dat is de Fosbury Flop, een prachtig flop. En vandaag stond in de Volkskrant, ook nog, vond ik ook wel een mooie, van Bijsterveld lintje. En dat is, scholen krijgen in het najaar, scholen die heel excellent zijn, die krijgen het predicaat van goede, beste school. En er was één school die zei: wij zitten helemaal niet te wachten op dat van Bijsterveld lintje. Het is helemaal geen lintje, maar dat kan dus ook in het woordgebruik gangbaar blijven. De scholen willen liever dat de maatregelen rond passend onderwijs worden teruggedraaid. Ja. Wanneer maak je nou de meeste kans dat er iets naar je vernoemd wordt? Want Henk Kamp heeft een naam die zich er niet erg verleent. Want dan krijg je een kampje. Ja, dat is toch niet leuk? Een zalmsnip, dat was ook een goede. Ja, dat is een goede. Dus als Kamp iets aan de koopkracht doet, dan kunnen we daar een Ik zal mijn best doen, mevrouw Jongerius. Kijk, een Jongerius wordt ook wel moeilijk eigenlijk. Ja, dat is een veel te lange naam, daar kan je niks mee. Nou, een Jongeriusje kan toch wel? Nee, dat kan niet. Nee, ik weet nog wel, toen de Volkskrant overging op klein formaat, toen stond je volgens mij in de eerste editie. En toen was je daar afgebeeld als het vrijheidsbeeld.
En toen zei je nog, denkend aan Holland, elke keer als ik met het vliegtuig in Nederland land. En toen dacht ik bij mezelf, maar iemand die bij de FNV werkt, die moet toch elke dag op de brommer met het broodtrommeltje achterop. Maar die journalist had toen niet gevraagd, hoezo land je elke keer in Nederland? Waar kom je dan vandaan? Ja? Elke dag gewoon werkverkeer met het vliegtuig. En een Jongeriusje is dan iemand, dus je weet niet waar iemand vandaan komt. Hier hebben we weer iemand, een Jongerius. Waar komt in godsnaam vandaan? Een Jongerius Jusje, daar spreek je dus uit als Jongerius Jutje. Jongerius Jutje? Dat is dicht bij het Neder-Saxisch, dit, meneer Kamp.